Pleidooi voor natuurbehoud langs oevers van het Veersemeer. Het is vrijdag 2 april. Dit is Zeeland Nu. Onvrede over een stal met 6000 varkens in gebied. De meeste verdachten mogen voorlopig naar huis. En cultuur en pop schreeuwen om nieuwe gebouwen. Goedenavond. D66 wil dat er meer regels komen voor natuurbehoud bij het Veersemeer. Aanleiding is een megastal voor 6000 varkens, die nu wordt gebouwd in Geersdijk. En die stal heeft alle benodigde vergunningen. Maar D66 wil dat dergelijke grote stallen bij het Veersemeer in de toekomst niet meer mogelijk zijn. Want zulke stallen zouden gevaarlijk zijn voor de volksgezondheid. Charles Lelkens is een van de mensen die zich fel verzetten tegen de komst van de megastal. De voormalig legerarts is bang voor het uitbreken van zoonoses, ziektes die van dieren op mensen overslaan. Je ziet bijvoorbeeld al dat Q-koorts 20 jaar geleden heeft geleid tot zeker 100 doden en 45.000 besmettingen, waarvoor de overheid jarenlang nooit verantwoordelijkheid heeft willen nemen. En ik zou graag zien dat voortschrijdend inzicht leidt tot herroeping van dit besluit. Varkenshouders werken tegenwoordig met nieuwe technieken om zo de omgeving minder te belasten. Mestschuiven bijvoorbeeld en luchtbewassers. Maar dat maakt geen indruk. Ik moet de eerste luchtwasser nog zien die effectief doet wat de fabrikant daarvan claimt. En zolang dat niet het geval is, denk ik dat je alle reden hebt om voorzichtig te zijn met de volksgezondheid en de bescherming tegen dit soort risico's. Want ook dat is een taak van de overheid. Het bedrijf dat de megastal laat bouwen heeft daarvoor de juiste vergunningen en overtreedt geen enkele wet. Dat betekent nog steeds dat we tegen een probleem kunnen aanlopen als de Q-koorts. Dat was allemaal binnen de wet, maar wel met 100 doden tot gevolg en 45.000 besmettingen. Nu gelden er bij het Veersemeer alleen richtlijnen voor het beschermen van een aantal vogelsoorten. Maar D66 wil ook de zilte graslanden en de begroeiing beschermen. De partij laat onderzoeken of ook kan worden gekeken naar de uitstoot van stikstof. Er is ooit vastgesteld dat dit alleen maar belangrijk is voor een aantal broedvogels en een aantal trekvogels. Maar wij vinden dit gebied dusdanig belangrijk. Daar zou je eens opnieuw naar moeten kijken en wel degelijk meenemen wat er nog meer aan natuur is in het Veersemeer. Is het aanscherpen van de regels voor het Veersemeer dan niet een gelegenheidsargument om megastallen in de toekomst tegen te houden? Ja, zo zou je het kunnen uitleggen. Maar kijk, we leven ook in Zeeland van al die toeristen die hier naartoe komen. En die genieten van hier de rust en de ruimte. En kijk, als je nu een huisjes neer gaat zetten rondom het Veersemeer, dan wordt er ook niet naar het stikstofdepositie in het Veersemeer gekeken. Dus ja, gelegenheidsargument. Nee, het is eigenlijk vinden wij een goed idee om het Veersemeer te beschermen. De ZLTO afdeling Noord-Beveland is bang dat er nu nog meer regels komen die de boeren het werken moeilijker maken. Negen verdachten in de zaak Operatie Portunus mogen hun zaak thuis afwachten. Dat heeft de rechter in Breda besloten. De mannen worden verdacht van het invoeren van drugs in de Vlissingse haven, geld witwassen, deelname aan een criminele organisatie en wapenbezit. De verdachten moeten zich wel wekelijks melden bij de politie. Ze mogen onderling geen contact hebben en ze moeten de komende zittingen verplicht bijwonen. Eén verdachte zit nog wel vast vanwege een andere drugszaak. In de Zeeuwse apotheken zijn vanaf vandaag corona-zelftesten beschikbaar. Maar hoe werkt zo'n test nou precies? Dat staafje moet je in de neus doen. Even een paar keer draaien, uit de neus halen en in een ander neusgat doen. Ook eventjes draaien. En dan doe je het in het buisje met vocht. En dan doe je het op het houdertje om te kunnen testen. Goed nieuws. Ik heb geen corona. Je ziet, ik heb maar 1 streepje op de indicator. Maar heb je 2 streepjes, dan heb je wel corona. En dan moet je je alsnog laten testen bij de GGD. De democratie staat op haar grondvesten te beven. Maar Rutte zegt nee, niemand gaat hier uitleg over geven. Want Pieter leidt bij hem tot irritatie. Zelfs tot ernstige obstipatie. Cabaretière Monique van der Vliet uit Middelburg heeft een lied geschreven over de gebeurtenissen in Politiek Den Haag afgelopen week. Ik vind het belangrijk dat de rechtvaardigheid en betrouwbaarheid en transparantie van de overheid onder de aandacht wordt gebracht. Ik vind het ook leuk om juist in deze tijd
echt even mensen ook te laten lachen. Ja, en natuurlijk om een hart onder de riem te steken voor Pieter Omtzigt. Ik ontvang geen toeslag en ik stem geen CDA. Maar onze Pieter Omtzigt geef ik een dikke ja. Het hele nummer vindt u op onze website. Vogel- en zoogdierenopvang De Mikke in Middelburg krijgt momenteel veel jonge haasjes binnen, die in velden of op akkers zijn gevonden. Maar De Mikke vraagt mensen met klem ze te laten liggen. De moederhaas legt de jonkies zelf verspreid neer en komt 2 keer per dag terug om ze te voeden. Deze haasjes die zijn gevonden in een speeltuin. Maar er worden ook heel vaak haasjes weggepakt die mensen tegenkomen op de wandeling. Eventueel met de hond, dat de hond er gelijk op afvliegt. En dat is dus absoluut niet de bedoeling. En ik wil dus ook heel graag de oproep nog een keer doen. Mensen, hou in het voorjaar je hond aan de lijn. Als mensen er ook aan geweest zijn, dan lukt het niet meer. De moeder laat ze dan in de steek en dan gaan ze dood. En we kunnen straks weer dansen. Dancefestival Beach Boom op de Brouwersdam gaat 14 augustus gewoon door, zegt de organisatie. Die vertrouwt erop dat het tegen die tijd weer veilig en toegestaan is om een festival te houden. Youssef Ben Salam uit Vlissingen is een van de beste zaalvoetbalkeepers van Nederland. De keeper van Groene Ster wil deze zomer een transfer maken voor een volgende stap in zijn carrière. Hij hoopt op een topclub in de Benelux. Dat had ik al jaren in mijn hoofd, dat ik rond mijn 21ste, 22ste wil ik gewoon in de top van Nederland spelen. Of in de top van België of ergens anders. In ieder geval bij een club die om de prijzen speelt. En ja, weet je, dat mis ik nu wel een beetje bij Groene Ster. En als ik mezelf echt wil doorontwikkelen, dan is dat wel echt een punt. Toch heeft Ben Salam veel te danken aan Groene Ster. Het is de club waar hij als kleine jongen al op de tribune zat, debuteerde in de eredivisie en zich ontwikkelde tot internationals. Maar zijn ambities reiken verder dan Groene Ster. Ik zie wel dat ze echt hele goede dingen doen. Ook vooral hier maatschappelijk in de gemeente en ja, in principe sportief ook met allerlei verschillende jonge talenten door laten stromen. Maar ja, weet je, ik heb meer het gevoel zeg maar, dat dat voor mij dan iets te lang gaat wachten. Zeg maar. Kijk, mijn doel is gewoon om de beste van de wereld te worden. En ik vind dat ik daar niet te lang moet wachten om een stap te kunnen een stap te nemen als dat kan. Zeg maar. Ben Salam is een van de weinige zaalvoetballers in Nederland die nog 3 keer per week traint. Dat doet hij met de Nederlandse ploeg. Groene Ster traint vanwege corona al maanden niet. Maar er zijn clubs in Nederland die dat wel doen. En juist daar wil Ben Salam heen. Het zou mooi zijn als ik, als ik gewoon bij een top 4 hier in Nederland of in België terecht kan komen. En vanuit daar weer stappen gaan maken. Gewoon stap voor stap alles gaan doen totdat ik mijn doel uiteindelijk haal. Bij Groene Ster gunnen ze hem die kans, al zien ze hem niet graag vertrekken. Maar Ben Salam is zelfverzekerd en zijn teamgenoten bij Oranje zeggen ook dat hij nu de stap moet maken. Kijk, als ik gewoon eerlijk moet zijn, kijk, ze zeggen gewoon tegen mij, wat doe je bij Groene Ster? Dus en dan eerlijk gezegd, ik kom altijd voor Groene Ster op. Ik vind Groene Ster gewoon een topploeg. Ik bedoel, we hebben 2 jaar geleden in de bekerfinale gestaan. Dus dan komt er wel altijd een beetje een discussie, maar ja, weet je, kijk, met alle respect ook richting Groene Ster, weet je, ik wil gewoon om de prijzen meedoen. En ik bedoel, een mooi voorbeeld, Saïd Bouzambou. Die heeft er ook voor gekozen en die speelt nu al jaren voor de prijzen. De Vlissingse culturele sector schreeuwt om nieuwe panden. Zo heeft theatergezelschap De Zeeuwse Comedie al 3 jaar geen thuisbasis meer. En ook Podium De Piek heeft na de zomer geen dak meer boven het hoofd. En daarom ging er een brandbrief naar de gemeente. Want het wordt de hoogste tijd voor een structurele oplossing. Desnoods in 1 gebouw. Kijk, het is een utopie om in deze tijd te denken dat je allemaal je eigen huisvesting nodig hebt. En samenwerking kan ook inhoudelijk heel veel meerwaarde hebben. En om die reden hebben we in eerste instantie contact gezocht met De Piek. En een muziekpodium en een toneelclub samen, ja, dat geeft al zoveel mooie nieuwe toekomstscenario's, dat we dat heel graag willen verkennen. En ook de manier waarop we dat in de uitvoering zouden kunnen doen. En dan heb ik het over bijvoorbeeld een coöperatie in een multifunctionele accommodatie. Waar je dus allerlei organisaties en instellingen die met kunst en cultuur te maken hebben, bij elkaar kan zetten. Het plan van De Zeeuwse Comedie sluit aan bij wat de gemeente Vlissingen voor ogen heeft. Namelijk een aantal multifunctionele gebouwen waar allerlei culturele organisaties hun intrek kunnen nemen.
Op dit moment ben ik aan het kijken naar van hoe kunnen we ervoor zorgen dat dat samenvalt met bijvoorbeeld onderwijshuisvesting die wij nieuw moeten bouwen. Dan zou je een combinatie van een aantal scholen in een gebouw met daarbij ook een ruimte die voor de school gebruikbaar is, maar ook voor een optreden voor wat meer mensen vanuit de Piek georganiseerd. Ook voor een uitvoering van de Zeeuwse Comedie. Het bestuur van de Piek staat op zich niet negatief tegenover een nieuwe plek, maar heeft wel zijn bedenkingen over de invulling. Kijk, een theater of een zaal, een popzaal waar muziek in gemaakt wordt, is natuurlijk heel iets anders dan een multicultureel centrum. Kijk, als dat multicultureel centrum een theaterzaal is, met eventueel ruimtes erbij, ja, dan zou dat heel mooi zijn. En dan zouden wij daar natuurlijk graag gebruik van willen maken. Want jullie zitten niet vast aan de Piek? Nou, wel aan de naam de Piek natuurlijk, hè, de historie, maar wij zitten in principe niet meer zo vast. Hè. In het verleden was het wel anders. We willen hier blijven, Dat hoeft niet. Maar we gaan niet weg, we willen niet weg zolang we geen geschikte, professionele, goede ruimte hebben om onze activiteiten in vorm te geven. Volgens de Zeeuwse Comedie zou er ook gekeken kunnen worden naar bestaande gebouwen in de stad in plaats van nieuwbouw. Ga kijken of bijvoorbeeld het Spui een optie zou zijn. Prachtlocatie in de binnenstad met zoveel verschillende ruimtes van klein tot groot. Of kijk naar bijvoorbeeld de MDGO-school waar heel veel leeg staat. Ja, dat zijn toch wel locaties die aan de orde komen. Maar ja, misschien ook wel het Arsenaaltheater. Verslaggever Pim van den Bergen, die nieuwe multifunctionele ruimtes, die gebouwen waar de gemeente het over heeft. Wanneer zouden die klaar moeten zijn? Ja, dat gaat nog wel een tijdje duren, ambtelijke molens. We opperen het jaartal 2025 bij de wethouder. Maar dat kon hij niet beloven, dus het zal wel daarna zijn. Dan denk je, goh, zou je niet een bestaand gebouw... Wat zoals net werd gezegd? Ja, verbouwen. Maar dat blijkt dan weer te veel geld te kosten. Ja, maar ondertussen, tot 2025, wat is dan een oplossing voor de tussentijd? Nou, een optie zou zijn om het huurcontract van de Piek te verlengen. En ik weet dat daar nu in het stadhuis van Vlissingen over gesproken wordt. Dan zou de Zeeuwse Comedie bij de Piek in kunnen trekken. Maar, zegt Jaap van Boven van de Piek, dan moet er wel een zak geld op tafel komen voor achterstallig onderhoud. Want het pand is in slechte staat. Pim van den Bergen, dankjewel. Op Schouwen, Tholen en Rijmerswaal waren er vandaag donkere wolken en wat regen. Aan de kust bleef het droog, dus je kon er lekker op uit. Morgen misschien nog een buitje in Zeeuws-Vlaanderen. Voor de rest droog en fris. En zondag, eerste paasdag, dat wordt best een aardige dag. Tweede paasdag, dat wordt dan weer wat minder. Ja, de Pasen komt er dus aan. En dat dachten ook deze ganzen uit Sluiskil. Eén van hen, we weten niet wie, legde alvast een super-ei. Ganzeneieren zijn al groter dan die van een kip. Maar dit ganzenei is 1,5 keer zo groot als een normaal ganzenei. Nou, ik meet hem dus 13 centimeter. Ze zijn bijna groot natuurlijk van zichzelf. Maar ik heb nog nooit zo'n grote gehad. Ja, ik dacht, er zit geen eind aan. En tot zover deze Zeeland Nu. Maar we zijn natuurlijk dit hele paasweekend bij u. Zo is er op zondag een terugblik op de 4 Freedoms Awards. En morgen natuurlijk ook het weekoverzicht. Alvast een heel fijn paasweekend en graag tot morgen.